spelen, meisje. Kijk mama. Zeg er Ja. allemaal. Dit. Mooi. Dit kan ook zo eraf. Ja, dat zijn een soort kapstokjes. Nee, Kapstokjes. moet er wel Kijk, opzetten. dit komt niet zo'n ding. En hier moet niet zo'n ding. Arjen. Dus dan moet zo. Ja. En dat zit ook bij de eerste. Kom. Ja. Mama, Dat ja, kan mooi. naar achteren. Kom Ja, naar meisje. buiten. Ja, je moet even naar de patatjes. Kom zo weer, ja? Oké, Mooi, meisje hoor. mama. Oh, kijk En mooi. dan Dat- dit. Ja. De kam en spiegel. Ja, hier kun je haren mee. Schoentjes, heeft ook al schoentjes aan. Ja, daar kun je. En een staartje en een staartje en nog een staartje. Ja. Dat is alles. En hier een spiegel. Ja. En een tasje. Tasje. Ja, dat soort tasje. Dat is een Disney tasje. Zie? Niet, Alles. Disney. Oh, waar is het dan van? Dit is het dan. Ja, van Disney. Ja. Euro Disney.